Ja, hoi. Ja, hoi. Ik wil graag de groeten aan mijn mem en mijn hoi en mijn neefka. Nee, maar. De rest net dus. Daar kom ik. Ik wil graag de groeten aan mijn hoi en mijn mem. En ik heb ook nog 2 broers, die ben ik best wel aardig. En ik heb mijn jas al even dichtgeknopt. Ik wil graag even de organisatie bedanken van de leuke joe. En Annemarie wilde er wat op tafel voor de sponsors. Ja, want de sponsors ben je nooit meer. Zonder sponsors komen we nergens. Ja, met die hand. Ja, meneer Het. Hij is de hotdogs voor mij. Als je net zoveel uitkomsten van Heerenveen, is te vaak dat ze in de winkel komt dat mensen automatisch Nederlands ze niet praten again. Hij geen boodschap aan. Of ze praten Frieslands, of ze praten Fries met mij, of ze praten helemaal niet met mij. Dus praat maar Fries. Ik ben Herman en ik ben dronken. Hoi, ik ben Joost Tot. Ik ken jou. Bedankt. Hoi. Nice boy. Ja, en wij zijn nog bij Paul. Gezellig. Is dat wel leuk? Ja, ik vind het heel leuk. Versteer je me wel? Jawel, ik versta het wel. Wat versta je dan? Wat je zegt. Fries. Ja, dat versta ik. Maar wij komen er wel dan. Hier, dat kan ik zeggen. Dit wat zo. Ja, ik wat zo. Maar dat praat je Fries. Nou, een beetje.